jullie kijken naar deze nieuwe video. Vandaag heb ik een leuke video voor jullie. Want ik ga namelijk iets unboxen en ik heb jullie wat leuk nieuws te vertellen. Ik ben namelijk door met CFP's vloggers. Als jullie misschien wel weten, doe ik mee aan de vlogwedstrijd van CFP. En ik ben dus door naar de tweede ronde. En wat houdt erin, dat ga ik jullie nu vertellen. Op de site van CFP hebben Thomas Brok en Julia Tan een video geplaatst waarin ze uitleggen wat we moeten doen in de tweede ronde. We moeten nu een challenge uitvoeren van maximaal 5 minuten. En we hebben dus een pakketje gehad. Ik zal hem even erbij pakken. Nou, hier heb ik het pakketje. En ik ga deze vandaag unboxen voor jullie. Kijken wat er allemaal in zit en wat we precies hier allemaal mee moeten gaan doen. Het is in ieder geval van CFP zoals je ziet. En ja, laten we gaan kijken wat erin zit. Oh. Hij komt dus gewoon zo open. Oké. Nou, dit is als eerste wat ik tegenkom. Dus laten we even erbij pakken. Zo. Nou, dit boekje heb ik als allereerste. En ja, wat is het eigenlijk voor boekje? Nou, dit staat dus allemaal dingen in. Wat de korting is en zo. En ja, dit allemaal. Niet belangrijk. Oké, het volgende is... Ah, de brief. Nou, ik zal hem even voorlezen. Hoi, gefeliciteerd. Je bent door naar de tweede ronde. De CFP Challenge ronde van onze vlogwedstrijd. Hashtag CFP zoekt vloggers. Je hebt de opdrachtvlog van je Thomas en Julia vast gezien. Maar hierbij nog even op een rijtje wat je te doen staat. Pardon, nou, wat er te doen staat. Doe iets voor de eerste keer. Hashtag first time. Leef je daarbij uit met de gadgets uit het meegestuurde pakket. Je vlogt het minimaal 3 en maximaal 5 minuten. Upload je video op je eigen YouTube kanaal. De deadline is zondag 12 juni, 12 uur 's nachts. Oké, er staat tip. Ga lekker op pad. Iets cultureels doen is leuk, maar hoeft niet. We zijn gewoon heel benieuwd naar jou als persoon. Halverwege volgende week mailen we je de link naar het online deelnameformulier waarmee je de YouTube link van jouw video kunt insturen. Ben je minderjarig, dan nemen we ook contact op met je ouders. Na 12 juni bekijkt de jury alle vlogs in bepaalde ogen. Zelfs de helemaal doorgaan naar de finale. Maar nou het belangrijkste. Wat zit er in dit pakketje? Nou, als eerste kwam ik iets heel geks tegen. En ik denk echt van bruh, what the fuck. Zit hier een... Er zit een appel in zoals je kunt zien. Ja, ik heb geen idee waarom we een appel nodig hebben. Nou, als eerste kom ik dan dit tegen. Een tas. Een soort boodschappentas van CFP. En wat staat er op? The earth without art is just... Oké. Nou, het zal wel gewoon een tas zijn die nu geen milieuvervuilend is of zo. Iets dergelijks. Dan het volgende... Nou ja, dan pakken we wel dit. Nou, superleuk. Het is waterverf. En er zit ook een penseel in. En dan 16 kleurtjes. Dus die gaan we wel iets goed mee doen, denk ik. En dan het volgende. Oh, dit is serieus wel echt heel leuk. Van die nepsnoppetjes. En ja, 6 verschillende. Ja, 6 verschillende. Nou, hier kunnen we vast wel iets leuks mee bedenken. Wat ik tegenkom, een waterpistooltje, een heel kleintje. Dus daar kunnen we misschien wel iets met die waterverf en een pistooltje doen. En... ja, oké. Verder, dan heb ik hier een heel mooi klein canvasdoek. Nou ja, wat ik daarmee moet doen. Iets met die waterverf, pistooltjes. Dit. Ja. Volgende. En het laatste is dit. En, oh, dit zijn van die, ja, moet ik dat uitleggen? Van die soort papieren dingetjes op een stokje. En bijvoorbeeld dan heb je een microfoon, dan kun je zo doen een snorretje of een hoedje. Het zijn wel van die, gekke dingetjes waar je mee, even hier kijken op de achterkant, zo heb je dat dan. Dus ja, dat was het. Ik weet begot niet wat ik hiermee moet gaan doen. Dat ga ik even uitzoeken. En ja, er komt er nu natuurlijk een video op mijn YouTube kanaal. Waarin ik deze challenge ga
ga doen. Maar ben je benieuwd wat ik ga doen met deze leuke spullen allemaal? Blijf dan mijn YouTube kanaal checken. Abonneer natuurlijk ook nog eventjes. En doe even een likeje omhoog als je vindt dat er nog meer leuke video's en boxdingen moeten komen. Dan ga ik ervoor zorgen. En dan zie ik jullie de volgende keer weer. Doei!